jonge gelezen gespeeld worden. De eerste keer dat ik keek toen deze... Dames en heren, jongens en meisjes, heel veel plezier bij deze nieuwe Sprookjesbank Show! Dit is de Sprookjesbank Show, de Sprookjesbank Show, we beginnen zo! Ik vind het best wel spannend, maar ik doe het niet alleen. Een goochelaar en danseres, je ziet het zo meteen. Dit is de Sprookjesboom Show, de Sprookjesboom Show. We beginnen zo. Het wordt een leuke middag, neem dat maar van me aan. We hebben hard geoefend om hier te kunnen staan. Dit is de Sprookjesboom Show, de Sprookjesboom Show. We beginnen zo. Het zal je straks verbazen, wat ik zoal niet kan. Na afloop is een ieder volledig in mijn baan. Dit is de Sprookjesboom Show, de Sprookjesboom Show. We beginnen zo. Ik hoop maar dat het goed gaat, dan wordt het superleuk. Maar mocht er iets mislukken, dan lig ik in de duik. Dit is de Sprookjesboom Show, de Sprookjesboom. Het weer een nieuwe show. Dankjewel! Wat leuk dat jullie er allemaal zijn! Hebben we er een beetje zin in? Ja, en het wordt vooral voor jullie super, super, super leuk, want wij hebben vandaag het Spiksplit, de nieuwe show! Oh, en we hebben heel hard geoefend en alles ingestudeerd. En de allereerste die van jullie gaat optreden is... Geef hem een heel groot applaus, Ezel! There is no business like show, business like no business I know. Alles staat zo veel, dat vind ik heerlijk. De glitters, het applaus en de muziek. Ik droom er al zo lang van, zeg ik eerlijk. Voel me begeerlijk en uniek. There is no business like show, business like no business I know. Al ben je nog zo goed, je komt niet altijd ver. Je wordt niet zomaar een grote ster. Maar ben je net zo goed als ik, al dan word je een natuurtalent. Dan word je bekend. Ah! Is het nou eens een keer afgelopen met die herrie? Oh, herrie? Ja, herrie. Het is niet om aan te horen. Ik lig lekker te slapen en je zo op kabaal, ellende, gedoe, rommel, de bom, dat de... Maar heks, dit is de Sprookjesboomshow. Kan me niks schelen. Een arme vrouw kan niet eens fatsoenlijk haar middagdutje houden zo. Maar heksie, peksie, we hebben maandenlang geoefend. Niks mee te maken. Ik wil rust. Maar jullie willen toch ook allemaal dat de Sprookjesboomshow doorgaat? Ja! Oh, wacht, ik heb een idee. Waarom doe je niet met me mee? Nee? Ja, dan zijn we een duo. 5, 6, 7. There is no business like show, business like no business I know. Wiegen, alles aan toneel, dat vind ik heerlijk. De glitters, het applaus en de muziek. Ah, kappen nou! Ik waarschuw jou nog één keer. Kappen! Of ik tover alles stil. Oh, het is ook altijd hetzelfde liedje met jou. Maar ben je toch een fakes? Oh, nou goed, we gaan maar snel door naar de volgende act. Dames en heren, jongens en meisjes. Mag ik een groot applaus, maar niet te hard, voor de grote Wolverine! Ezel! Dat kapje? Nee, weg! Wat? De grote Wolverine! Ezel! Kapje, je bent te vroeg. Wat? Zeg even hallo tegen het publiek. Oh, hallo, hallo. Maar Ezel, ja. Ik ben toch aan de beurt? Ja. Maar je kondigt net Wolf aan. Ja. Maar we kunnen toch niet allebei tegelijk? Dames en heren, jongens en meisjes, mag ik een groot applaus voor de grote Wolverine en zijn lieftallige assistenten. Wat? Rood Kapje, applaus! Oh. Lachen. Hallo? Hallo?
jongens en meisjes. Ik, de grote Wolverine, ga voor u een fantastische goocheltruc doen. Met mijn smakelijke... zakelijke assistente Roodkapje! Wat? Maar Wolf, ik ben... Wolverine! Wolverine? Ja, dat is mijn Shona. Ik doe een fantastische goochelact. Oh, maar meneer Wolverine. Ja? Wat moet ik dan doen? Niks. Gewoon je smakelijke zelf zijn. Dames en heren, jongens en meisjes. Ik heb hier een touw. En dit is niet zomaar een touw. Nee, dit is een goocheltouw. Huh? En met die touw ga ik jou vastbinden. Wat? Nee. Oh nee, Roodkapje, je hoeft niet bang te zijn. Dit is echt een hele leuke goocheltruc. Ja, ik heb maandenlang geoefend. De truc is van Hans Horloge. Wat? Ja, ja. Maar hoe gaat die truc dan? Nou, gewoon, ik bind je vast. En dan? En dan? Ja, en dan? Nou, en dan Roodkapje parade. Wat? Roodkapje parade. Ja. Nou, goed, Roodkapje, ik bind je vast en dan goochel ik je weer los. Dan kan er niks fout gaan. En heb je het wel eens vaker gedaan? Nee, ja, natuurlijk wel. Natuurlijk, Roodkapje. Ik bedoel natuurlijk dat, dat er niks fout kan gaan. Ja, het is heel veilig. Ik heb elk kookboek, goochelboek, bestudeerd en gelezen. Maar je zweert dat er niks fout kan gaan. Nee, helemaal niks. Natuurlijk niet. Nou, kom even staan, dan gaan we beginnen. Het publiek wil ook dat ik je vast bind, toch? Ja, maar... Oh, en wat is dan mijn shownaam? Je shownaam? Ja, een shownaam, net zoals jij. De grote Wolverine en zijn fantastische assistente. Puntje, puntje, puntje. Oh. Nou, wat is dan mijn shownaam, Wolf? Nou, publiek, heeft iemand een idee? Een shownaam voor het kapje. Heeft iemand iets leuks? Oh, wacht, ik weet er zelf al in. Rood hapje! Oh, ik weet het zelf al. Ja, rood stapje. Rood stapje? Ja, omdat ik zo geweldig mooi kan dansen. Want Wolf, ik had voor vandaag eigenlijk een dans voorbereid. En die zou ik eigenlijk eerst willen doen. Mag dat? Nee, sorry. Daar hebben we nu echt geen tijd voor, Roodkapje. Nou, iedereen wil het heel graag zien, ja toch? Ja! Nou, ik weet het niet, Roodkapje. Ah, Wolf, toe nou. Laat mij nou eerst mijn dansje doen. Dan mag jij mij daarna vastbinden met je goocheltouw. Oh, ja, is goed. Ja. Oh, leuk. Dan gaan we met z'n allen dansen. Met z'n allen? Ja, jij doet toch ook wel mee? Ik? Nee, sorry. Daar heb ik nu echt geen zin in. Daar staat mijn hoofd niet daar. Ik heb honger. Oh, Wolf. Doe nou. Het is super makkelijk. Je moet gewoon opletten. Je weet het zo. Kinderen, ga maar staan. Dans maar mee. En de papa's en mama's gaan klappen. Oké. Dansen is zo leuk, ik word er altijd vrolijk van. Nee. Het is ook echt niet moeilijk, ik weet zeker dat jij het kan. Je zwaait wat met je armen en je benen, doe de rest. Je moet gewoon niet bang zijn dat jij het misschien verpest. Ik doe het één keer voor en dan zul jij ook snel zien. Van dansen word je vrolijk met z'n tweetjes. Fred voor 10, dus hink, stap. Spring en stop, buik vooruit, rondje draaien, hink, stap, spring en stop, door de knieën en weer terug, hink, stap, spring en stop, buik vooruit, rondje draaien, hink, stap, spring en stop, door je knieën en weer terug. Oh, mijn rug, Roodkapje, zie je wel, ik ben hier niet voor gemaakt. Oh, Rolf, het komt doordat je veel te weinig beweegt, je moet meer dansen. Nee, minder, meer. Zo'n dansje is dus blijkbaar niet geschikt voor iedereen. Ah, joh, de een kan goed bewegen en de ander lijkt van stil. Ja, maar het gaat ook om plezier, om de vreugde en de pret. Nou, kals maar stijver als je nooit de poot verzet. Ik doe het nog één keer voor en dan maken we plezier. Ja toch, jullie doen ook mee, dans maar mee en klap maar door, papa's en mama's. Okay. Dus ik... Stap, spring en stop, buik vooruit, rondje draaien, hink, stap, spring en stop, door de knieën en weer terug, hink, stap, spring en stop, buik vooruit, rondje draaien, hink, stap, spring en stop, door je knieën en weer terug, hink, stap, spring en stop, buik vooruit, en rondje draaien, hink, stap, spring en stop, door je knieën en weer terug, oh, Roodkapje,
lontjes te over. Ja! Wolverini, succes! Wacht, oh! Dit is zo goed, dat kan ik niet! Het kapje! Zeg, goed, hapje, we gaan je heen! Maak me los! Maak me los! Zeg, goed, hapje, we gaan je heen! Maak me los! Ah! Is het nou eens een keer afgelopen met dat lawaai? Wat? Doe jij? In dat goochelen, dat zie je toch wel? Je lijkt wel een wolverenlade! Een wolverenlade? Ik ben de grote Wolverini! Wolverini? Ja, dat is mijn show. Nou, ik doe een goochelact. Nou, zo te zien, lukt het nog niet echt. Ja, ik zit tijdelijk even zonder assistentie. Maar Heks, zou jij me misschien los kunnen maken? Ik pijn ze niet over. Wat? Nee, ik doe niet mee aan die stomme poppenkast. Ik heb al de hele dag last van die sprookjesboomshow. Ach, een arme vrouw kan het niet fatsoenlijk haar middagduurtje houden zo. Maar Heksie, Beksie. Ik kan het weer rustig maken. Ugh. Ja, ik maak het wel weer stil. Hoe dan? In mijn volgende act goochel ik het publiek weg. Wat? Ja, is een hele moeilijke act. Heel doeltreffend ook. Ja, heb ik nog geleerd van Frans Kazan. Hele mooie truc. En als ik het publiek wegtover, is er ook geen sprookjesboomshow meer. En dan kan jij lekker slapen. Nou, ik vertrouw het toch niet helemaal? Maar vooruit. Ik help jou wel. Fijn. Kom. Oh, waar ben je? Ja, ik weet het niet. Hier ergens. Ja. Ik draai wel gewoon. Ja. Zo. Dank u wel. Maar wel, Wolf. Rustig nu. Ja. Ja. Nou, ga maar. Ga maar lekker slapen. Dag. Ja. Dag. Ja. Slaap lekker. Wat heb ik nou gezegd? Ja, nou moet ik jullie weggoochelen. Maar dat kan ik natuurlijk niet. Nee, ja, ik zei maar wat. Ik moet toch iets. Oh, wat moet ik nou doen als Heks hier achterkomt, hè? Dat ik jullie helemaal niet weg kan goochelen. Nou, dat zwaait er maar. Zeg, dames en heren, zouden jullie misschien vrijwillig de zaal willen verlaten? Nee? Meneer, hoe heet u? Maarten. Nou, Maarten, als u alvast opstaat en alvast wegloopt, dan volgt de rest wel vanzelf. Dames en heren, iedereen achter Maarten aan. Nee, Wolf. Wolf en ik dan. Ik wil ook optreden. De geitje mootje. En wat heb jij dan ingestudeerd? Wolf. Ik heb heel hard geoefend. Op een mop. Op een mop? Ja. Er zit toch niemand op te wachten? Jawel, iedereen wil heel graag horen, ja toch? Nou, goed, ik weet het goed gemaakt. Eén mop en daarna allemaal wieberen, hè? Afgesproken? Oh. Ja. Jawel. Goed, dames en heren, geitenmootje. Hallo allemaal! Nou, ben niet zo hard. Anders wordt Heks wakker. Wat? Zachtjes. Oké. Ja. Duurt lang. Waarom vliegt Heks op een bezem? Omdat het stofzuiger te zwaar is. Mama! Waarom vliegt een heks op een bezem? Omdat de stofzuiger te zwaar is. Ik hoef niet meer bij. Zou ik hem nog één keer vertellen? Waarom? Wolf, ik heb je gewaarschuwd! Heks, nee, dit is klaar! Nee, ik wil rest! Nee, je kan het uitleggen! Hopeless, pokus, pilatus, jicht! De bek van Wolf, die gaat nu dicht! Eindelijk rust. Eindelijk stilte. En
ook allemaal niet meer horen. Anders wat er wat. Stil. Hé. Persie, Persie. Ben je toch mee aan de sprookjesboekshow? Wat doel? Natuurlijk doe ik niet mee aan die stomme poppenkast. Hé? Wacht even, maar je hebt toch net de bek van Wolf dichtgetoverd? Ik persoonlijk vond dat echt een topact. Wacht, ik kondig je even opnieuw aan. Dames en heren, jongens en meisjes, mag ik een groot applaus voor Hexie Pexie met... Met... hoe heet je act eigenlijk? De stilte act. De stilte. Hokus pokus insectenpoten, de muil van ezel blijft gesloten! Zie ik niemand op het podium staan. Zijn jullie nou helemaal gek geworden? Ik heb jullie allemaal gewaarschuwd. Wat was dat voor gestamp? Oké. Hokus pokus, blaten, spruitjes. Niemand maakt hier nog gelijk. Nu is het klaar. Iedereen in de zaal vindt dit naar. Oh ja? En wat wil jij eraan doen dan? Mislukt een troflatist? Ik doe mijn vrienden graag een gunst. Want heks ook ik beheerst het toverkunst. En... Oh. Heksie, peksie, pilates, poef. Snot, de bond van heks. Gaat u op slot, bam! Zo, mijn heks is, mijn werk is nu gedaan. Ik kan nu naar huis toe gaan. Wacht! Nog één truc. Voor de lol! Dames en heren, de dansende toverkoor! Ja, die wilde natuurlijk de laatste act spelen. Oh ja, ik snap het wel. Oh, geef er nog even een heel groot applaus. Ja, ze heeft het wel prachtig gedaan, dat vind ik ook. Maar dames en heren, jongens en meisjes. Jammer genoeg zijn we nu wel aan het einde gekomen van de Sprookjesboomshow. Ja, zullen we even met z'n allen... Ja, jammer hè. Oh, ezel. Oh, dat
je? Zijn we aan het einde gekomen? Ja, helemaal aan het einde. Super jammer. Ja, maar misschien is het wel leuk om nog even met z'n allen een spetterend eindlied te doen. Oh ja, het sprookjesboomlied. Oh, ja. Kom maar er allemaal bij. Kom maar naar voren en doe je armen in de lucht. Dan gaan we met z'n allen zwaaien. Er was eens een sprookjesboom. Een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom. In het sprookjesbos. En zing nou eens heel hard mee. Er was eens een aarde. Een hele grote. Ja. Er was eens een. In de maat gaan klappen en alle kinderen heel hoog springen. Er was eens een sprookjesboom, een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom in het sprookjesbos. Zing maar mee. Er was eens een aarde, een hele grote. Er was eens een in het sprookjesbos. En doe je arm in de lucht. Kijk dan. En als je buigt, krijg je applaus. Dankjewel allemaal en nog een hele fijne dag in de Efteling. Dag.